Ik ga even naar Tineke. Tineke zit hier in het publiek. Tineke, introduceer even de dames die hier op de bank zitten, want ze ziet er prachtig uit. Dankjewel, dankjewel. Dit is de promogroep, de Marilyn Monroe's van 2015 natuurlijk. Het zijn wel echte Marilyns, hè? Denk je dan, dat zie je. De groep is hierbij nog niet helemaal compleet. We hebben er eigenlijk nog eentje bij, maar die komt vandaag niet, dus nou ja, goed. You can't have it all, maar nou passen ze wel perfect op de bank, mag ik zeggen. Dat dacht ik ook. Aan de hoek te beginnen, Simone. Dag Simone! Dan hebben we Laura. Dan hebben we Jessica. En dan hebben we Tessa. Ik zal even naar de dames staan. Straks praten we nog even. Marilyn Monroe. Ja, vanwaar die fascinatie? Ja, het leek me superleuk om te doen. En gewoon wij promoten dingen. En ja. Een beetje fan van Marilyn ook? Ja, tuurlijk. Ja, dat is wel een icoon uit de filmwereld natuurlijk, hoor. Straks praten we nog even verder. Dankjewel alvast voor de komst, want er is ook een hoorleiding, maar dat vertelt Tineke straks weer. Goed. Du hast de Marilyn Monroe promogroep oprichten. Wat wie de aanleiding eigenlijk? Nou, de aanleiding is natuurlijk nog steeds van vorig jaar alles wat op Facebook en internet is beland. En dat houden we gewoon allemaal lekker in stand vanuit Klokatelier Michel de Vries natuurlijk. Ja, nee, precies. Vertel het nog even voor de mensen die dat mist hebben. Nou, vorig jaar hebben we Middelzee Heerrijd gehad in Stiens. Nou, daar zijn deze dames van overgebleven. En we hebben nu dit jaar een nieuwe frisse groep. En zo gaan we ook natuurlijk evenementen af. We zijn afgelopen zaterdag zijn we bij Rock'n'Roll Franeker geweest. Oh, was geweldig. Even voor de mensen duidelijk, wat doen ze dan? Ren je hem dan met folders of brengen ze lekker hapjes of weet ik veel? We doen eigenlijk van alles wat ons maar voor de voet komt. We zijn heel flexibel. We kunnen inderdaad drankjes of flyers of publiek van maken. Of gewoon lekker dansen en mensen uit het publiek ook mee laten dansen. Ja, en dat natuurlijk het liefste. Ons nou ja, begin is natuurlijk bij die 50 scène natuurlijk allemaal gestart. Maar we kunnen natuurlijk ook elk thema wel aannemen. Dat is helemaal geen probleem. Ik ga je maar uitnodigen, want er zit weer wat op stapel, hè? Ja, wat denk je dan? Da! Vertel! Nou, we gaan de komende 27 juni gaan we naar de Heemiel in Bolsward. Leuk. Ja, we hebben er zeker vanaf 1 uur begint dat. En ja, eigenlijk tot in de late uurtjes. Maar wij zijn er sowieso dus 's middags. Ja. Waar is die dame nice? Want de dames binnen het wiep, maar du bent helemaal in het reed, hè? Ja. Ik ben er varig hierbij als Marilyn Promo's is, maar dus, nou ja, dat vond ik hartstikke leuk. Inmiddels zie je rijd ik die. En nou ja, dit hier werk je wat meer together. Ja. Dus, maar dan rest ook nog wel eens als Marilyn om, of net? soms wel, soms net. Hangt er van nou. Want toch dit hier, ik vraag je mij van Friesland's Next Top Models. En dat ik weer eerlijk zou organiseren. Dus ik ben een lekker together in Zeegong en dat bevalt dus best. Ja. Hartstikke leuk, joh. Nou, die topmodels breng ik direct maar eens even heen. Is dat een goed idee? Zit er al. Dit ben ik al. Simone erin en Tessa erin. Nou, ik ga even naar de dames staan, want ik moet natuurlijk even weten hoe dat al precies zit. Want promo-teams, Holland Next Topmodel, wat doe jij allemaal aan mee dan? Of is dit het enige, Marilyn Monroe? Ja, dit is eigenlijk het enigste en ik doe ook nog shoots. Hoe ben je er zo bij gekomen? Ja, is gewoon leuk, denk ik, hè? Ja, ik vind het echt leuk om te doen. Je moet nieuwe mensen, vrienden, het is gewoon echt gezellig. Ik vind het echt helemaal geweldig. En zeker op straat, mensen zijn denk ik heel spontaan. Ja. En nou ja, dit jaar voor het eerst volgens mij, of was je er vorig jaar ook al bij als Marilyn? En dit is mijn eerste keer. Leuk, hè? En jij, Next Topmodel, je doet ook andere dingen of alleen dit? Ik doe ook fotoshoots. En nou ja, ik vind het hartstikke leuk allemaal dat ik bij deze groep zit. Ik heb het reuze naar mijn zin. Ik ontmoet nieuwe vrienden, dus ja. Ik kan me voorstellen. En kende jij Marilyn Monroe al, of is het toevallig via deze groep? Of? Ik kende Marilyn Monroe al. Ja. Wel een echte stijlicoon, hè? Ja, klopt. Ja. Moet jij dit weekend verder nog dingen, of is het alleen als Marilyn? Alleen als Marilyn. En jij, doe jij meer dan alleen dit? Nou, ik heb meegedaan aan Holland's Next Topmodel. Helaas niet doorgegaan, maar ja, verder doe ik alleen dit nu. Ja, leuk toch? Ik bedoel, leuk met de dames op stap. Slecht weer is vaak niet leuk zeker, of valt dat wat mee? Nou, het valt wel mee. Nee, omdat je van die dunne jurkjes aan hebt. Ja, we maken er altijd wel een feestje van. Ja, als je het maar niet koud krijgt. Ja. En heb jij meer gedaan aan modellenwerk en dat soort dingen? Ja, ik doe ook mee aan Friesland's Next Top Model. En ik doe dus ook mee aan de promogroep. Maar ik doe verder ook nog wel shoots en dingen en zo. Oh, fantastisch. Jullie zien er fantastisch uit. Beeld, camerameesken, hoor ze nog even in beeld. Want ze ziet er echt prachtig uit op deze bank. Ik wens jullie veel succes en bedankt voor jullie komst. Tot de volgende keer. Ja, mooi.
Tineke, nog even snel. Waar kunnen ze dus treffen? Heermieldagen, Bolzert. Ja, Straatfestival, zaterdagmiddag 27 juni vanaf 1 uur zijn wij zeker aanwezig. Sowieso tot 5 uur, eind van de middag. Ik moet even zeggen, er spelen nog hele leuke bands. Vertel maar even. Ja, nou ja, dat mag je niet missen. Johnny en de Gangsters of Love. Natuurlijk ook met een mooie Cadillac. Dus we gaan ook stiekem. Ze weten helemaal nog van niks misschien nu. Maar we gaan er zeker bij. We hebben ook de Memphis Maniacs komen 's avonds. En Cool Quest. Het schijnt een hele hippe band. Ja, is te gekke band. Ja, nou ja, we gaan ze clearen die avond. Dus nee, maar dat gaat helemaal zonder gekheid. Het gaat helemaal goed komen. Hartstikke leuk. Bedankt voor Jim komst. Bedankt dames nogmaals. Horst nog even in beeld jongens, want adem best wel voort. En Facebookpagina neem ik aan, site of zo, dat mensen meer informatie willen of jullie willen inhuren. Ja, dat is promogroep de Marilyn Monroe's, Heavenly Models en middels Hayride op die pagina. Daar posten nog steeds ook wel eens wat. Dus, Leuk dat je er was. Tot de volgende keer. dankjewel. Tineke en de Marilyn Monroe's.